Boerma, Sail Column, wat is het correct? Sail Kolm, dat is een nautisch evenement. Dat houden we in Kolm. Het is eigenlijk ontstaan 5 jaar geleden. In 2007 hadden we ook een Sail Kolm. En dat was naar aanleiding van de opening van een brug. De brug over de Zielsterriet. En nu is het 2012, 5 jaar later. Ik denk dat is een hele mooie gelegenheid om nog een keertje Sail Kolm te organiseren. Wat gaat er correct gebeuren? Wat gaat er precies gebeuren allemaal? We doen het eigenlijk in combinatie met een aantal andere activiteiten. Bijvoorbeeld de opening van het jachthavengebouw, het nieuwe sanitair gebouw. En de opening van de boulevard. Dat is eigenlijk een mooie logische verbinding van jachthaven naar centrum. En dat zijn eigenlijk de 2 aanknopingspunten. En daaromheen hebben we heel veel, een botenparade, een braderie, een oldtimer show, een botenbeurs, een muziekspektakel en een drakenbotenrace. Waar organiseert dit al, hier? Het wordt georganiseerd door activiteitenplatform Kolm, de watersportvereniging en Plaatselijk Belang Kolm. En ook de gemeente Kolmeland levert daar een bijdrage aan. Hoe belangrijk is een evenement als deze Fjord Kolmelaan? Nou, een evenement is eigenlijk heel belangrijk, want we wisten ook dat we heel druk bezig zijn met onze regiomarketingcampagne. Noordoost-Friesland echt mooi. En natuurlijk een prachtige regiomarketingcampagne, maar bij een campagne hoort ook evenementen. Want je kan natuurlijk je regio erg promoten, maar als er niks te doen is, dan komen de mensen ook niet. Dus het is eigenlijk heel belangrijk dat we dit evenement organiseren. Dit is, lijkt het mij, echt heel belangrijk voor Kolm als watersportdorp. Ja, dit is inderdaad een heel mooi en heel belangrijk evenement voor Kolm Watersportdorp. Dat wist, waar ik het net over had, die regiomarketingcampagne, maar ook de agenda Netwerk Noordoost, het project met de provincie Friesland en de 5 Noordoost-Friese gemeenten. Dan hebben we zo'n hele prachtige campagne. En daar is Kolm een prioritair project als Kolm Watersportdorp. En dit zet natuurlijk Kolm heel mooi op de kaart. Is Kolm er klaar voor? Ja, Kolm is er zeker klaar voor. Ik zie ook heel veel enthousiaste reacties al. We hebben afgelopen week onze website online gedaan, www.sailkolm.nl. En we zien nu al dat hij heel veel bezoekers heeft.